Ja, vrienden. Zien jullie het achter mij? Hier. Ja. Die molen. Is dat even prachtig? En dan nog mooier. Hier, kijk naar al die koeien. Hier. Al die koeien. Hier in het weiland. En dan die molen daarachter. Ja. En daar in de verte. Dat zal ik je zo laten zien. Zo'n kerk. Torentje. En dit, vrienden. Dit is het allermooiste aan Nederland. En hier achter me is er ook nog een molen. Hier, kijk hier. En daar. Kijk daar. Hier. Molens om je heen. En koeien. En weilanden. Heel veel mooier is het toch niet. Dit is Nederland, vrienden. Op zijn allermooist. En op zijn allerbest. En ik heb altijd dit het mooiste gevonden. Ik heb altijd enorme... Ik weet niet, ik ben altijd gefascineerd geweest door de koeien. Door gewoon het zwart-wit van de koeien. En, ja, en dan in zo'n weiland. En dan die uitgestrektheid, dat groene gras. Ja, Hollandse kan het niet. Daar heb ik altijd ontzettend van gehouden en nog steeds. En daarom sta ik hier ook weer even volop te genieten hier van deze koeien. En van deze prachtige omgeving. En daarom zou ik willen vragen. Dit mag natuurlijk nooit en nooit verdwijnen in Nederland. Nee. En daarom, ja, daarom moet ik het ook een beetje voor de boeren opnemen. Want ja, zonder de boeren hebben we dit ook niet. En, en dit wil ik graag behouden. Want dit is gewoon helemaal Nederland, vrienden. Mooier krijgen we het niet. En daar hebben we die boeren voor nodig. En ik denk ook dat die boeren wel gelijk hebben een beetje met stikstof. Dat denk ik wel. Niet een beetje, waarschijnlijk helemaal gelijk. Ja. En dat hele verhaal nu met die supermarkten en alles. Dat is een beetje een spagaat waar we allemaal in zitten. Ja. Want aan de ene kant ja, willen we toch dat die boeren actie voeren. En aan de andere kant willen we toch ook onze verse spullen uit de supermarkt kunnen halen. Maar ja goed, deze molen, dat moet blijven. Die molen daar, die moet blijven. De koeien hier, die hier allemaal lopen, dat moet hier allemaal blijven. Ja, dat is mijn verzoek. Alsjeblieft, Nederland. Op z'n mooist. En daarom, boeren, blijf gewoon.